Ja, dat is een severe hoen bij de receptie. Maar dit is dus echt een hotel voor katten. Hé, Matok. Goedemorgen. Een van de middels om de huiskamersfeer er hier wat in te krijgen is muziek. Er is altijd geluid op achtergrond. Dus wij zijn natuurlijk net 24 uur en daags bij de katten aanwezig. Dus op het moment dat we er dan even net binnen, gaan ze wel de radio. Dus hier is alsnog geluid, mensen geluiden. En dat jouwt rust en ontspanning. En dat is net het enige wat ze krijgen. Een uitjoch voor het laan. Een boetenverblauw. Kamers met eigen nammenplaatsjes en genoeg wetter, fretten en vanzelfs kattenbakkorrels. Wat dat onbelangrijk is nog wat extra's op Wraad Kattendij zuiver net meer mogelijk. Nee, daarom moet het gewoon alle dagen met de kattendij wezen. Net alleen nog voor de katten, maar voor de honden en alle beesten op de wereld. Maar het gewoon een goede dag wezen.